land van de mensen zou de zon niet meer komen. En de maan van de nacht had zijn dienst opgezet. Er zouden geen wegen meer leiden naar Rome. En de lentes die werden aan banden gelegd. Kabouters een lamp opgenomen. En hij is met zijn makkers de nacht ingegaan. Naar de slapende mensen, de mensen in Rome. In Rome, in Londen of gewoon langs de baan. Zij zachten eerst dat het een vuurwerk was, maar toen ze zagen hoe de aarde verwoest lag, toen wisten zij meteen dat iemand